Hier in Haasjoert een volle simmerdag en dat geldt voor de hele provincie. Net overal lieken volle zinnen, maar het kust- en maatgebied hier de meeste zinnen. Ja, en hoe de zinnen sprutsen, die zullen morgen wat vast gaan komen, maar laat ik eens beginnen bij Joen. We krijgen daar gewoon meer en meer bewolking. En vannacht een temperatuur om bij de 13 of 14 graden heen. Ik nog wel opklaringsvannacht. En vierders de wind vannacht uit het oosten en het zuidoosten waai. Eerst naar oost-noordoost en die zal matig op vrij krachtig wijzen in het kustgebied. Maar verderop de provincie een zwakke windkracht 2. En dan zetten we op naar morgen. Morgen wordt een dag die begint met zinnen. Maar stadig gewoon komt er meer en meer bewolking. Letter in de middag is het hier en dal bewolkt. De temperaturen passen bij een warme simmerdag, een zoele dag, benauwd waar, 22 of 21 graden, misschien op plakken nog wel een graadje hegerik. En dan de buien, letter in de middag, al komen ze op tonger, hagel, minstetten, soms flink wat wetter. En dat betekent een waskoging voor de wettersporter, uiteindelijk warm de middag tolle worden van het Watau, van de Marnau, de Hamers op Ziekje. Nou, en dan de windmoon. Die komt uit oost tot zuidoostwaai, matig en vrij krachtig. Zeggen we naar de orendagen die volgen, dan hebben we een wat minder warm watertype. Steeds maar een koeler watertype. Op vrijdag sneeuw en s'nachts een zonnetje of 18 graden. Op vrijdag nog wel wat zinnen, maar ik een bui of een buiken en een huddewind uit het zuidwesten waai. Op sneeuw en s'nachts meest bewolkt. Sneeuw een buiken, s'nachts betieden Rijn. Ja, en dan is de simmer weer even voort. We met de moon, we weer even in het waarsje.